weet helemaal niet wat de mijn is. Ik krijg ook helemaal geen idee wat ik verwacht daar ondergrond. Dat is ons ook helemaal niks verteld. Hoe de mijnen, wat moeten wij gaan doen. Dat is gewoon na de keuring, krijgen we te horen, morgen kunnen jullie beginnen. En dan ging ik naar de lift in, naar beneden, 1000 meter naar beneden. Ja, en dan zat ik met te kijken, links en rechts te kijken, naar de gangen. Heel vreemd, ik wist niet wat ik zag. Zag ik allemaal zwarte kool. En er lag overal kool. Toen ging ik daar zitten wachten tot ze gaan beginnen. En onder die kool, daar lag daar een kettingtransport. Die heb ik helemaal niet gezien. Dus die ding begint te lopen en dan ga ik mee. Dan sta ik een schrik. Daar heb ik echt van geschrokken. Nou, gelukkig, daar stond iemand die trekt aan de kabel en de transport was stil. Dus dat was, voor mij was allemaal, zeg maar nieuw. Ik begrijp daar helemaal niks van. Maar hoezeer de mechanisatie in deze gemeenschap ook is toegenomen, het zijn altijd weer de mensen waar het op aankomt. De mensen die machines maken, de mensen die ze bedienen. Nou, ik werk op de mijn. En dan wacht ik salaris natuurlijk. Dus mijn droom. En eind van de maand, dan moeten wij allemaal naar de kassier gaan om geld te halen. En ik kom daar aan en ik krijg maar 1 briefje. Nou, dan was ik helemaal niet tevreden. Hoe kan dat nou? Toch de draad erop ga ik klagen bij personeelschef. Die zegt, ja meneer, ja jong, het is hier de jeugdloon. Daar kunnen wij niks aan te doen. Dat verdien je. Dat was inderdaad een teleurstelling. Daar begin ik eerst met een teleurstelling. En toch heb ik volgehouden. Het enige wat ik toen deed, ik ging gewoon naar de bioscoop. En dan ga ik naar mijn kamer. En zag ik ook heel anders wat in Marokko taboe is voor ons. Dat was het hier helemaal normaal. Bijvoorbeeld, dan zetten wij te schaft op de mijn en gewoon spontaan een popje laten. Gewoon spontaan, dat is helemaal geen probleem. Nou, dat was voor mij een ramp. Wat doet die man? Sta ik op en dan ga ik helemaal weg gaan zetten. Want dat was ongewoonlijk voor ons, ja.